Vandaag ik zie Merlin en 5 weken vertel ik mijn geschichte van wat we beleefd hebben met een bijzondere nieuwe kind. En vandaar wil ik weer vertellen hoe we hebben met dat omgegaan en waar ik zei, wo we anders worden hebben kunt. Soms zo'n ding wil ik jullie vandaar vertellen. En we willen er vandaar nog verder aan denken dat Jezus gleich deze kinderen. Laatst hoor ik den Bibelvers van wo Jezus de kinderen beschouwd nam en dat willen we vandaar nog verder aan denken. Dat Jezus heeft een bijzondere steed en zijn hart voor deze kinderen, als we hij die niet hebben gemerkt. Dat is niet wen we gezündigd hebben, dat is niet wen hij ons de jeft. En de Bibel is een geschichte van wo Jezus den blinde man heilen deed. En dan wordt gevraagd, wer heeft gezündigd? De oudere, oder de man, oder... Nee, keiner hat gezündigd. En zo hebben we ook niet. Aber dat is niet wo we diese Kinder hebben. Gott heeft ons de Kinder gegeven, dat we die zullen leven en de fijn behandelen. We brauchen ons gleich schämen mit diese Kinder. Ich weiß, das kommt sehr drauf an. Wenn die stellen sich dann mit einmal irgendwo anders ab oder jeiten wo was uit oder was immer die tun, dann schämen wir uns auch. Wir wollen nicht haben, dass die Menschen alle sollen uns checken. Und wir sollen auch nicht pleitsch sein mit dort. Wirklich ist das eine Ehe, dat Gott uns diese Kinder gegeben hat, wenn er uns uitgezocht, dat er dat sagt, dat wir dat willen kennen mit einem Taub. Sein Kind ist dort zu haben. Wir sind verken so Angst, was worden die Menschen doch bloß denken. Und die worden alle checken, und ja, die checken. Und das ist sehr wichtig, dass wir dann ruhig en mutig blijven wanneer die mensen alle checken. En dan wat er alle passiert, dat is oké. Dat wordt er wel schaffen. Wanneer er wat uitgedampt wordt, of wat immer er passiert. We waren mal op een stad. Mijn man had er geschafft. En we hadden onze kinderen met, die waren dan nog alle naad. En mijn man zat af en het ganze eerste komt een bijzondere nieuwe kind am begrijzen. Nou, hij reden met me tot en dan weer de voeder al door. De voeder schakt dat naar daar. En dat kind wil niet gaan. Dat wil ook dit niet beleven wat hier nu passeren wordt. Dat weer je juist gekomen. Maar de voeder schakt dat naar daar, zolang wat dat kind ging. En daar zou we dat met eenmaal. Dat is niet goed. Dat we niet gebaard hebben dat kind dat had. Ook gestoen en gehorcht wat door gereed wordt. Mijn man zei dan, van nu wieder kan ons jong met ons taub zijn krijgen doen als wanneer de president komt. Maar die kunnen bij ons stonen. En dat hebben we ook zo stad gehad. Eier hebben we manchmal aan weg geschickt. Hey, go liever dort een beetje spelen, oder check mal dort is Jana, go liever een beetje dort gaan. No, dat is ons kind. Gott hat uns das gegeben, dass wir sollen mit dort umgehen. Das ist sehr wichtig, dass wir die Kinder lernen, so gut als möglich, sich selbst untertragen, sich selbst zu boden, Zähne barsten, schäven, so eine Dinge ist dort. Dass sie dort selbst kennen. Und ich weiß, das braucht viel Zeit. Und das braucht immer weiter und immer weiter. En immer weiter, die dat te leren, dat braucht sehr viel Geduld. Wenn dat Hamtje, dat waar ze zich hingen of ver uittraken, ja, aber die Knöpfjes, die zijn te klein, die waar ze niet kunnen uitknijpen. So dat braucht immer weiter leren en immer weiter geduldig zijn en leuftoelig der Mank. Leert en ook te schaffen, so gut es dat schafft. Luft en voor dat wat ze doen. De Arbeit die wordt nicht so sein, als wie die selbst gedaan worden. Aber das ist okay. Das ist besser, als wenn der Help nicht gedaan wird. Leert en dort en luft en
dat zij later am leven ook worden kennen wat doen. Wenn Jan gaat ook een beetje geld te verdienen, ze willen zich nog maar wat kopen. Mijn zoon gleicht zich deze kleine kortjes te kopen. Hij heeft veel zonen, hij gleicht die zeggen. Wat immer ze willen, niet? Looft end voor de arbeid wat ze doen. Dan worden ze die wel ja doen. Geeft end Nordhof het eten. Dit is zeer wichtig. Geeft end wenig suiker. Suiker merkt en ongehoeld en oierlich en dat brengt den jeenstand eraf. Te veel suiker, dat merkt andere dingen ook alle ongehoeld en verdrisselijk. Geeft end liever Frucht, Fleisch, Schobele. Schobele sind fijn het eten voor kinderen. Aber dat het noodhaftig is, dat ze kunnen sterk en gezond zijn, zo goed als mogelijk. Tragt een fijn aan. Dat zit al verken een beetje zo arm. En wenn ze danach oude kleider aan hebben, dan zit het nog ooier. So, wanneer we ook alle met oude kleider gaan, aber dit kind, dit zal met fijne kleider gaan. Dat is mijn man zeer wichtig. Houd en draaien, dat is schwer. Wenn ze zijn allemaal gries. Aber houd en draaien zo goed als mogelijk. Leert en ook gehoorzaam te zijn. Wie denken zo, oh, dit is een bijzondere nuttig kind, dit brug wat leren gehoorzaam zijn. Dat waar we bloos verwarnen, dat waar we bloos alles geven wat dat jankert. No, dat is niet recht, dat schoof ik. Want dat is groot is, dan wel dat alles wat dat jankert, dat wel dat ha. Dat is wichtig dat we leren gehorchen. En dat brukte bij andere weg, om dit kind leren gehoorzaam zijn, als onze gewoon andere dingen. Onze andere dingen, die schaak wie vielleicht ons bereid, niet? Deze dingen schaffen niks als dat. En dan moet zich andere weg uitdenken, waar we dit leren, dat dat gehoorzaam is, dat we kunnen vorig worden met dat. Zo daar brukt dat een ruitstappen van ons, en leren, hoe doen we dit nu? Dat brukt daar een deel geduld. Ze leren niet zo boezig. Een andere kind dat einer dat vielleicht ein oder zweimal zei, nach Strophe, dan weet hij dat. En dit kind, dat moet hij vielleicht 100 Mal eraan. Hoeveel Mal dat brukt. We zullen het ook leren om das smaak te eten en zich smaak op te stellen zo goed als dat gaat. Wenn we willen gewoon helemaal thuis blijven, niet? We willen ook nog maar spazieren voor, en wanneer de kerk wat aanhaven met onze vrienden, dan willen we ook uit voor. En dan is dat wichtig dat we haar dit kind geleerd, zo goed als mogelijk smaak te eten en zich smaak op te stellen. En dat brukt dat de ganze familie daarmee schaffen dat. Dat de andere dingen ook alle zich smaak opstellen doen. Dat is niet dat we perfect zijn, nee. Aber we hebben dat geproefd. En dan schaft dat beter, wanneer de andere dingen ook doen. Vindt uit aan wat het kind goed is. Stanley is medliedig. En hij is am jammer dat wanneer hij krank is of treurig. Dan wordt hij al bald gaan en voeten de arm of klapperen die. Veel werken ik een klein beetje van waar hij goed weer en behouden hoe we willen hand voor. En dat is mij op werken een grote help geweest. En hij zei goed een motorcykel voor, dat jij am schijn. Leert end van Jezus. Beet met end, vertelt end de Geschichte van Jezus. Dat waren ze gleiche. Irgendwo is er in een end een verstonen van dat Jezus live is, ze gleiche dat, wanneer end wordt de Geschichte vertelt. Niemals Spoesmerken über end. Wir sollen über keinem Spoesmerken, aber über diese Dinge besonders nicht. Gott hat end gemerkt und Gott leicht end. Das sagt doch in der Bibel, wir sollen uns nicht Spoesmerken über andere Menschen. Manchmal doen ze dingen wat er spoesig is, dan willen we lachen. Ze willen ook haar, ze willen nog maar haar een spoes gemerkt. Dat gaat dan ook schijn.
Ze zeker no live en ze zeker ook no gezuine te zijn. Stanley, die jet al bald einmal an irgendein fremder Mensch non seine Worte am schaftig begreifen oder wat hij doen. Hij is sehr empfindlich en dat. Hij kan dat säuerlich feilen. En ik geloof andere dingen worden ook zijn. Ze kunnen dat hastig feilen. Heeft des Menschen hart verernt oder nicht? Vielmal weet wie Gott wat wie zullen doen met zijn, wanneer we zijn kind treffen dort. Waar we liever bloß rumgehen, nicht? Dat waar we ons liever bloß doen, is wanneer we dat Gott zijn. No, waar we door naar dat kind gaan, checken vriendelijk naar dat en begrijpen dat, dan zijn we al weit gegaan, dan heb je al dat kind den dag gemerkt, en de ouderen ook. Dat is wichtig, dat we thuis een ruige steed hebben, dat het am hem ruhig is. Wanneer de ouderen dalen vergrunst zijn, dan voelen deze kinderen zich zeer onzeker. En dan worden ze ook eerlijk en vergrunst en zijn vannig. So dat is wichtig, dat we dat ruhig hebben. Dat we schaftig en moedig zijn. Dat gebruikt dat we ons de eigenschaften van Kolosser 3, vers 12 wieder aantrekken doen. Dat zegt, tragt je aan, erbarmen, vriendelijk zijn, deemoedig, sanftmoedig, geduldig, verdreigt einer den anderen, vergeeft je einander, zoals de Herr je vergeeft heeft. Über alles, sie lieftulich, zodat alles zu einer vollkommenen Einigkeit verbunden wird. Hier sagt dat we zullen ons de aantragen. Nou, wat doen we dat? Onze kleider weet we, die tragen we ons aan, ja? En deze eigenschaften, dat is als Jezus is. En we willen immer dollar zo worden als Jezus, niet? So, wat we dat dan doen is, we lezen deze vers immer weer. Jeder dag lezen we die. En we denken über dag aan die. En dan proberen we dat nog einfach wirklich te doen. En dit is wat dat zeer brücken deed, wanneer einer in zijn kindhaven staat. Dat wird fijn zijn, wanneer we deze eigenschaften bloß al alle horen, niet? Aber dat heeft Gott nicht so stot so gemerkt, wir sind sinnige Menschen, so wie moeten door waar geduld hebben met onszelf, dat we en dat wassen doen. Dat braucht een ganzes leven lang te schaffen met dat. Dat is wichtig dat we beten doen, dat Gott ons helpen wordt, dat Hij ons wat moed en wijsheid geven en kracht. We brücken am, en Gott legt dat wanneer we am brücken doen, wanneer we nu am vrede doen, dat legt Gott. Hij voelt zich dan geëerd. Hij is immer dort om ons helpen, om ons kracht en wijsheid en moed geven. Gott is niemals wieder auf, is een gebed auf. Dat zijn we wat immer wegrennen. Dat is niet Gott wat wegrent. Hij is daar, hij blijft daar. So waar we beden, waar we nu am komen en hij wordt ons helpen. Gott heeft ons deze bijzondere bloem gegeven om naar die oppassen. Hij weet dat, we kennen dat niet ohne arm. So waar we aan zijn woord lezen, zum uitvinden wer Gott is en wo we zullen ons opstellen en met deze kinderen omgaan. Wanneer we daar raak over denken doen, alle dingen wat ons passeren doen, die dienen ons ten goede. Zo zegt dat in Römer 8, vers 28. En dan moet we ons laten passeren. Wanneer we dat niet laten, dan passiert dat gleich. Aber wenn wir das lassen, dann können wir bessere Menschen werden und wir können andere verstehen, wir können andere Mutter sprechen. Das ist, was der Vers uns wirklich sagen will. Menschen sind so verken, weiten sie nicht. Wo werden wir uns abstellen mit sein Kind? Aber die freundlich begrüßen, das ist, was der fehlt halt. Vorige week rede ik een beetje van de andernissen, wat bij ons alle zijn geweest. En mijn vrouw is immer nog, wo kan ik Stanley helpen, door durch te gaan, dat dat ook zwaar schön gaat. Wen is dat zwaar, zoveel mensen loslaten. En aber ik geloof
dat brukt ook tijd. Dat brukt veel lief en geduld van mijn zijde uit, want hij dan verdrisselijk is. Dat einer kon moedig spreken en dat hij ook waar kon moedig zijn. So dat brukt door lief en geduld van onze zijde uit. Wat ik ook veel doe, we proberen dat leven interessant te maken met naar verschillende steden voor. Hij legt zijn muziek, zo wie voor verken naar een concert, wo er gezongen wordt, oder wie voor we gaan naar wat checken. Bloos Tim wat doen, wat schijnt en wat mij ook schijnt. Dan immer waren nog een kleine fertig meer. Dat riekt niet meer touw een kleine, hij gleich nu een park vol. Hij heeft nu ook 5 jaar getrouwd met huidkräft, wo we immer waren zijn gefahren. Nun dokter laten de Schlamser uitschroepen en frieren. En was we schon een paar jaar met dat geschafft hebben, dan deden we nog mal opereren, wenn de knubbels weer onder de huid gewassen. Zodat is al ook een zware part van ons leven geweest. En nu hebben we al een stout andere dokterieën gedaan. En voor we met de schroeperieën ontvangen, hadden we ook al veel al verschillende smerten gedaan. En als we dat niet zo recht helpen deed, ik bid immer God, laat het kind niet veel zwaar durchgaan. En dan wil ik nog een beetje reden van dat seksuele part. Daar zijn we zeer stil met. Deze dingen worden zeer veel misbruikt. En dat is schade. Dat is niets als God dat gepland heeft. De ouderen zullen met het kind reden. De voeders te de zoons, de mamas te de dochteren. Dat het een opene timer weer. Dat zij wisten hoe zij met de zaak omgaan kunnen. Dit is zoiets als ik van jou reden wil. Ik wens je God zijn zegen, God zijn nabijheid en wijsheid, lief en kracht. Dat je kan met je kinderen omgaan en leren. Zo goed is dat dan gaat.